Beste kijkers, weer een nieuwe aflevering van Kiek omhoog met Frans. De vorige keer zijn we gestopt bij een gebouw wat is blijven staan na de grote stadsbrand van 1665. En nu staan we weer op een hele speciale plek. Frans, waar heb je me nu mee naartoe genomen? De markt was ook een gedeeltelijk blauw gebied. Zoals we al hebben gezien, tussen de markt en de Woerkade. Een dichtbevolkt gebied was helemaal blauw qua daken en er was ook niks gebeurd. Maar hier op de markt was het een beetje vlekkerig. Die wind die woei die kant op, daar zijn direct al huizen verbrand. Maar deze gevel, met een heel belangrijk gebouw, de Grauwe Toren, die is gespaard gebleven. En omdat het zo'n enorm belangrijk gebouw is, die Grauwe Toren, althans zeker in de middeleeuwen, vind ik het toch wel de moeite waard om daar eens extra naar te kijken. Ja, je had een afbeelding, een tekening gevonden ervan. Zoals je kunt zien, het is een gebouw wat helemaal bekleed was in die tijd met mooie Naamse steen. De duurste vorm van bouwen. Want het was een visitekaartje voor de stad. In de middeleeuwen waren we lakenstad. Kom je nou ergens in Gent of in Brugge, waar de lakensteden van Vlaanderen liggen, dan zie je nog altijd de Belfort. En wat was aan de hand? Die rijke lakenmensen, die wouden ook wel een beetje concurrentie plegen met de kerk. Zij willen ook wel een toren met een klok erin als er een feest is. Een representatieve toren, dat was dit. Maar dan praten we over 1400. Langzaam maar zeker is die toren iets minder naar de functionaliteit gegaan. En de gemeente die eigenaar was van die toren, heeft daar onder andere een gevangenis in gehad. Er zat zelfs een poortwachter op een gegeven moment in. Tot nu toe zijn er zelfs bijna afbreeksituaties geweest. Het ging brokkelen. Dan praat ik toch over 1400 tot nu, dat zijn 6 eeuwen. Hij heeft het niet gehouden, maar voor de grote brand in 1665 stond hij nog, zonder de spits. Maar Frans, wat ik heb begrepen uit de historie is dat het ook een beetje een soort belastingkantoor was. Hoe bedoel je dat? Nou, dat de mensen die hier op de markt hun waren gingen verkopen, dat eerst moesten laten taxeren daar en daar belasting over moesten betalen. Nou, dat is niet daar geweest. Dat is waarschijnlijk, en daar heb ik ook inderdaad iets van gelezen, dat is wel interessant. Rob, ik laat je dat eens even zien. Kan je je nog herinneren, het was 2004, toen hebben ze hier gegraven vanaf de Grauwe Toren tot het stadhuis. En wat kwamen ze tegen? Ja. Een soort klein gerechtsgebouwtje waar ze inderdaad die belastingen moesten betalen en waar allerlei activiteiten, zoals bijvoorbeeld op wal en zo, het walhuis. Ze weten het niet helemaal zeker, maar een gerechtsfunctie had het in ieder geval. Ja, het was een luif, hè? Het was een klein luifelijk gebouwtje, zoals je in heel veel grote steden zag. Ze hebben het maar gewoon dichtgegooid. En weet je wat het allermooiste was? Wij zijn natuurlijk gaan kijken, je kan je ook nog wel herinneren, je kon vanuit die Luifelstraat bijna doorlopen naar dat gebouwtje en van dat gebouwtje uit naar het stadhuis. Hoe belangrijk is Roermond toen niet geweest? En daar zien we niks meer van. Maar ik vind het mooi dat ik dat heb kunnen aanschouwen. En dan praten we toch over 2009. Frans, jij zegt, hebben het over een maquette. Wij kennen op een bepaalde plek, Ja, kunnen we zien hoe het er hier uitzag. Ja, dat gaan we doen. We hebben namelijk, en dat vind ik ontzettend fijn, dat Ton Hansen mij de sleutel gegeven heeft van de Rattentoren. Want daar staat een kopie gemaakt door een zekere Van der Linden uit Hoorn. Heel mooi naar de exacte Grauwe Toren zoals die wordt. Wat we hier zien, dat is natuurlijk helemaal modern. Maar je moet je wel voorstellen, de hoogte is gebleven. De kleur is ook gebleven, want grauw is eigenlijk ook de kleur van die Naamse steen. Dat is nou een soort ijzerplaat. Ik vind die architect goed zijn best gedaan. Maar we gaan nu naar de oorsprong kijken. In de Rattentoren, dan zien we veel meer. Ga je mee? Oké.
Ja, dan loop jij maar eerst op. Frans, wat heb je voor moois gemaakt? Want ja, er staat van alles op, vertel. Ja, wij zijn nog steeds met die blauwe daken bezig, hè. En waar we hier nog staan, dat is het thema de Grauwe Toren. En de Grauwe Toren heb ik hier al een aantal keren uitgevoerd. Hier staat hij en hier staat hij, een verhaal erbij. Maar waar die nou staat, dat is in deze Rattentoren. Je weet van de vorige keer dat dit hele gebied met blauwe daken gered was van de brand. Die Rattentoren die wordt nou gebruikt als een soort museumpje. En ik vind dat iedereen moet weten dat die prachtige Grauwe Toren, zoals die geweest is, dat die hier in dit Rattentorentje staat. Ja, die toren die staat hier dus. Die is door iemand gemaakt die daar iets moois van gemaakt heeft. Hè? Ja, maar absoluut. die is met toren, of wat? Dit is nog met de spits. Zoals ik al vertelde, het was een representatieve toren in de tijd dat wij Lakenstad waren. En toen stond er een spits op en was er een klok met het feest. Net als de katholieke kerk ook een klok had. Hier werd het de duurste materialen gebruikt. Dan praten we echt over 1400 en de duurste materialen, dat weten we nog wel, hè? Dat was toch die Naamse steen. Dat geeft ook de naam aan deze toren. Want die was helemaal op een gotische wijze, met wat versieringen, helemaal gebracht. Een beetje, mag ik zeggen, een voorloper van Cuypers. Die heeft ook gotisch gemaakt. Nadat de gotiek eigenlijk een geweldige sprong maakte, is hij doorgegaan met de neogotiek. Dus eigenlijk was dat toen al aan de gang. Ze wouden een prachtige representatieve toren hebben. En die werd dan gebruikt voor allerlei doeleinden om maar te laten zien, wij waren een belangrijke Lakenstad. Had natuurlijk wel functies en die veranderden ook, want dat is niet gebleven. We zijn misschien 1,5 eeuw echt heel welvarend geweest, misschien nog iets korter zelfs. En daarna zakte het een beetje af. Toen begonnen ze met name in het noorden ook in de gaten te hebben dat ze laken konden maken. Want Vlaanderen en de zuidelijke Nederlanden waren een eeuw eerder met hun gouden eeuw. En daar hoorden wij ook bij. En die kunstenaars en het laken, alles was toen hier prachtig geconcentreerd. We waren Hanzestad, we exporteerden. En dit soort torens is eigenlijk uniek en demonstreert eigenlijk de belangrijkheid van onze stad in die tijd. Frans, 1666, toen was de brand over, maar er waren toen ook al putten. Ja. En die zijn ook rond de markt. Rond de markt kunnen we er minstens 3 vinden die heel belangrijk geweest zijn. Maar meestal ontstonden ze na de brand. Oké. Ja, Frans, waarom staan we hier? Ja, we hebben hier een hele blauwe zone, dat weet je wel, de rand, hè. En de Christoffelput van 1677, die is eigenlijk de belangrijkste put. Daar gaan we die kant op, daar gaan we straks naartoe. Maar onder die Christoffelput zijn ook diverse Mariabeelden te vinden. En een daarvan is deze. En wat ik nou zo mooi vind, in de volksmond heet zij Bottermarie, omdat ze de kleur van boter heeft. Maar ik heb eens naar dat voetje gekeken en naar de uitstraling. Het is een exacte kopie van Onze Lieve Vrouw in het Zand. En je weet dat in 1665, bij die grote stadsbrand, 4000 Romandenaren naar Onze Lieve Vrouw in het Zand gingen. En daar hun onderdak kregen, terwijl de stad hier bijna helemaal afbrandde. Zeker weten dat er een grotere historie achter zit. Ik vind het een prachtige plek en ook een hele mooie filosofie. En daar hoort bij dat de maker een hele grote beeldhouwer was, meneer Thyssen, die ook voor Cuypers gewerkt heeft. Daarom staan we nou even hier. Oké. En nu gaan we naar de putten. En nu gaan we kijken naar een echte put, waar later ook een pomp gekomen is. Maar dat wordt onder de Christoffelput aan de voorkant van de kathedraal.
Ja, je hebt me gebracht naar de Christoffelput. Christoffelput, de patroonheilige van de stad, de patroonheilige van de reizigers en in dit geval ook de patroon van de put, de Christoffelput, die hier even verder op ligt op de markt. Een hele grote belangrijke put waarbij brand absoluut ook de putmeester moest zeggen: iedereen 2 emmers water voor het huis, want het wordt te warm, direct krijgen we weer brand. Maar die Christoffelput, die werd gedirigeerd door de putmeester. En weet je hoe groot dat die wel was, die buurt? De noordelijke helft van de markt, de Grote Kerkstraat, de Kraampoort, de Luifertstraat vanaf de Koolstraat, het halve Sint-Nicolaasstraatje en een stukje van de Pastoorswal, waar we net bij Maria waren. Dan moet je je voorstellen dat eerst dus waren er poelen, daarna, en zeker hier op deze prachtige berg die ook nog van de vlammen is gered, daar waren eigenlijk al direct pompen. Nou, hebben ze een hele mooie pomp, hebben ze vervangen voor een oud pompje wat er eerst stond. Heeft waarschijnlijk in die brand waar we het over hebben zo vaak gebruikt dat hij het niet meer deed. Toen hebben ze een nieuwe pomp geslagen en een nieuwe pomp gemaakt. En die staat nog steeds. Dat was de Christoffelpomp, na die put. En die is, nadat de waterleiding kwam, hebben ze die voor de sier mooi neergezet met Christoffel erop in de Neerstraat. Dat is die pomp. De putmeesters moesten 2 stuivers betalen per week om die dure pomp te betalen. Want dat was in der tijd met die Naamse steen best wel een hele prijzige karwei. Maar in ieder geval, die is behouden gebleven. Hij geeft wel geen water, maar dat is een fantastisch mooie herinnering aan de tijd dat we putten en pompen nog hard nodig hadden hier in de stad. Nu is er nog een derde, hè? Ja, ik wou eventjes naar de Rochusput, want die hoort ook bij de markt, ook bij dat blauwe gedeelte. Kom op, gaan we. Ja, en nu staan we bij de laatste put van vandaag, hè? Ja, inderdaad, nog steeds aan de markt. En hier zijn we bij de Rochusput, een van de oudste putten van Roermond. 1722 is al sprake van een Rochusput. Die stonden hier op de grond. Die broek is later gekomen, maar hij staat nog steeds als een zeer belangrijke heilige. Hij is ook een pestheilige. Zoals je weet was direct na de brand hier in Roermond ook nog even de pest. Hij was ervoor, hij was een edelman uit Montpellier. En hij op een gegeven moment, hij is ook herkenbaar als pelgrim met een schelp op zijn hoed, ging hij naar Rome. En daar heeft hij op een gegeven moment mensen geholpen. Zijn ouders waren zeer goed gesitueerd en hij heeft dat geld allemaal aan de armen gegeven. En pestleiders heeft hij geholpen totdat hij zelfs de pest kreeg. Hij staat ook afgebeeld met een open been en een hand met een stukje brood in zijn bek. Een hele belangrijke heilige die nog altijd aanbeden wordt voor genezing. Maar hier in de stad is hij nog het meest bekend als de pestheilige Rochus. Frans, het was weer een geweldige middag. Bedankt voor al dat moois. En u bedankt voor het kijken en blijf vooral kijken. Tot de volgende keer. Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door de horecadiensten van Cox & Co. Happy to serve you sinds 1926. En kampeerwinkel Roermond.